gezouten snijbonen maken. Voilà! Gevuld. Plastic zakje. Ja, het gaat allemaal zo makkelijk. Maar in de voorraadkast. Bonjour! De snijbonen gaan als een tierenlier. Ik heb weer 2 kilo geoogst. En van 1 kilo ga ik nu gezouten snijbonen maken. Op internet zie je wel recepten van gezouten snijbonen. Maar dan hebben ze het gelijk over 10 kilo snijbonen, 10 kilo zout. En je moet natuurlijk een Keulse pot hebben. Maar dat is eigenlijk helemaal niet nodig. Je kan het ook met kleinere hoeveelheden doen. Vorig jaar heb ik het in jampotten gedaan. En nu heb ik nog een paar potten waar augurken in hebben gezeten. Ja, vroeger hadden ze natuurlijk die potten niet. En moest het in een Keulse pot. Maar het gaat net zo goed. Dus ik dacht, ik laat even zien hoe ik het doe. Wie weet inspireer ik je om het ook eens uit te proberen. Ik ben halverwege van de kilo sperziebonen met snijden. Ik heb ook al 4 potten nog een keer extra goed schoongemaakt. Deksels heb je niet nodig. Ja, ik doe het dus 250 gram per pot. Dat is voor 2 personen. Ja, genoeg voor een maaltijd. Maar je kan natuurlijk ook 500 gram per pot doen. Moet je wel de pot iets groter nemen. Voilà, 250 gram gesneden snijbonen. Nu kan ik ze in de pot gaan doen. En dan ga ik ook per pot het zout toevoegen. En de verhouding is 300 gram zout op 1 kilo snijbonen. Nou, dan gaat 4 keer 250 gram in een kilo. Dus dan moet ik 300 gram gedeeld door 4 doen. En dan kom ik op 75 gram zout per 250 gram snijbonen in de pot. Ik begin met onderin een beetje. Dat is dus die 75 gram zout. Zo. Een beetje gelijk verdelen. Nou, dan gaan we snijbonen toevoegen. Dan weer een laagje zout, laagje snijbonen, laagje zout. Totdat alles op is. En eindigen met een laagje zout op de snijbonen. Ik ben nu ongeveer halverwege met zout en de snijbonen. Ik zeg maar sperziebonen. Kijk. Het potje is gevuld. De bovenkant ziet het er zo uit. Ik eindig met zout. En de bedoeling is dat het zout dus aan de snijbonen het vocht gaat onttrekken. Het tweede potje. Het is belangrijk om de snijbonen goed aan te drukken. Klaar met vullen. En als je kijkt, dan zie je gewoon dat hier, kijk, allemaal vocht. En door er nu een plastic zakje gevuld met water bovenop te doen, blijven de sperziebonen onder het vocht. En dan kan er geen lucht bij komen. Er kan nog wel wat lucht ontsnappen. Of CO2, ik weet niet precies wat er ontsnapt. Maar in ieder geval, daarom moet je er ook geen deksel op doen. Maar er gaan nu plastic zakjes op doen met water. Zeg maar een gewicht. Dat is een idee van, tenminste dat heb ik gelezen in Verrot Lekker van Christian Wij, een boek over fermenteren. En het werkt hartstikke goed. Hij doet het dan met pekelwater in een plastic zakje. Ik had het per ongeluk met water gedaan vorig jaar. En dat werkt net zo goed. Dus plastic zakje. Er zit ongeveer 300 milliliter water in. Ja, als je een grote pot hebt, dan moet je misschien iets meer water in doen. Maar gewoon puur, dat is dus 300 gram. En dat gaat nou in de pot. En dan druk je het gewoon een beetje goed aan. En dan ziet het water al naar boven komen. Als je luchtbellen ziet, dan kan je gewoon die zo laten ontsnappen. Nou, er zitten uiteindelijk luchtbellen in. Ja. Zo. Kijk, er kan geen lucht bij. Kijk, dan zie je nu hier luchtbelletjes ontstaan. En die luchtbelletjes moeten eruit kunnen. Dus je kan de potten niet potdicht afsluiten met een deksel. Maar je wil natuurlijk niet dat er viezigheid bij komt. Dus doe er gewoon een lapje overheen. Is nog gordijnstof uit Veenendaal. Ja. Maar nou kunnen ze in de voorraadkast. In donker en koel bewaren. Ja, bij ons is het nu denk ik 15, 20 graden in de voorraadkast. Ja, het is niet anders. En als je ze dus wil gaan opeten, dan moet je ze eerst een nachtje in ruim water doen, zodat het zout uit de boontjes gaat. En dan kan je ze daarna gewoon klaarmaken zoals je verse boontjes klaarmaakt. En het leuke van in een glas is dat je gewoon, ja, je kan zien hoe het ervoor staat. In een Keulse pot zie je dat niet. Vorig jaar zat ik elke week even te kijken, nou, dat zal bruin zijn. Want ja, je gelooft gewoon niet dat het werkt, want je bent zo gewend aan de koelkast en de vriezer. Maar ze bleven gewoon mooi groen.
tot het einde, tot februari, waren ze nog steeds heel mooi groen. Ja, dat is gewoon wonderbaarlijk wat je met zout kan doen. Ik heb besloten om die andere kilo snijbonen ook maar gewoon op het zout te zetten. Ja, het gaat allemaal zo makkelijk. En mocht je nou geen moestuin hebben, dan kan je dus ook nu goedkoop snijbonen kopen. En ook in het zout zetten. Je kost geen energie. Zout is heel goedkoop. Je hebt geen eens een snijbonenmolen nodig. Je kan het ook gewoon met een mes snijden. Het is gewoon, als je nog een paar potten over hebt van de augurk of weet ik veel wat. Het hoeft helemaal niets te kosten. Daar staan ze dan, 2 kilo snijbonen in het zout in de voorraadkast. Mocht je vragen hebben, als iets niet duidelijk is of wil je nog meer weten, zet je vraag in de reactie, dan beantwoord ik hem snel. A plus!